to 19 Temples, Jessie wat praat. Uw naam is? Sadial, Uw naam is? Mina, Mijn vraag vandaag voor jullie is, wat is het laatste woord voor uw ex? ja, maar jullie mee. Wat is uw vraag? Wat is je laatste woord voor uw ex? Van mijn ex? Ik wil je nooit meer zien. Baie dankie dat jullie dat Jessie wat praat. Ik is hier vandaag samen met Jekos Manese. Samen met Jekos Manese. Samen met Jekwan van Raji. Sonskin Plus. Jekwan, de laatste woorden of de laatste woorden die je voor mij kan zeggen voor je ex. Als je hebt een paar exen, zeg maar je woord voor je ex. Mijn ex, goedendag, dank je. Ja, jullie het. Mijn naam is Jesse, ik is vandaag hier op Golden Valley Stadium. Ik is vandaag hier samen met Heidi. Samen met Heidi. Heidi, zeg maar, wat zijn je laatste woorden voor je ex? Ex? Ja. Dat is uw laatste keer voor u. Ja, Vandaag hier samen met Rupertsen, Skrim, Skakel, Eerste 9 in Poland. Kan Dylan Bartley zeggen voor mij, waar het jou beziel om daar een strafschop gasten te vatten in Montikie Validzers? Wat was hier jouw kop? Ja, skepskop man. Skepskop. Oké, hij was net een skepskop. Goed, is makkelijk, dat is easy. Maar die laatste woorden was, kan je maar vragen? Iedere vraag vragen. Die laatste, mijn woord aan jou vandaag is, de laatste woord voor jouw ex. Ja man. Kan je zeggen? Laat me niet. Dat is de cameraman. Die was zo van je muziek. Dat is de cameraman. Word of the night. Als dit tijd buiten. Bye bye. Kaya jangan lekker laat. Hoekom maar jangan lekker maar. Lekker hij worden kry. Wat Lang na weer. Lang na weer. Soos kom uit en ons kom ons niet was die buiten. En kyk waar die plan verder is. lekker guys. Kijk wanneer jangan. Hij staat af.